Alle manjetemoorn jouwt Jilke Marines les aan een oudere doelgroep. Iets wat begon uit verveling, maar hij nu al jaren mij een soort passie docht. Ik ben hier eigenlijk 10 roer. Ik verveelde me een beetje eigenlijk. En ik ben al heel wat bezig met sport en bewegen. En ik heb de opleiding kreeg die in. En ik dacht van nou, hier in de buurt is eigenlijk best weinig te doen wat betreft ouderen. Bewegen voor ouderen. Dus samen met mijn kameraad hebben we dit een beetje op zet. En nou doe ik het inmiddels al in hem. Maar eigenlijk doe ik dit nog op de leerschap op deze manier. En de vaste groep deelnemers zocht alle weekend weer uit naar de les. Het voelt is goed natuurlijk. Hey, ik ben 80, dus je moet echt een beetje in beweging blijven. Ik ben prettig gaan zitten. En doorgeneerd, nou ja, dat is net goed. Ik ken dan nu op Rut of zeg ik het zelf. Ik ga dan genoeg dagen dat ik 20, 30 keer de trap op en daar in. Ik vind bewegen echt leuk. En ja, ik merk ook dat het me goed doet. Marines kiest bewust voor deze doelgroep. En had er dan ik geen moment spijt van. Eigenlijk omdat het een volle aanbod wie wat betreft ouderen. En ik vind ouderen een heel belangrijke doelgroep. Ook omdat het sociale element vind ik bijvoorbeeld heel belangrijk. Hè. Elkaar weer ontmoeten en lekker bezig wezen. Een beetje sportief bezig wezen, maar ik wil wel lekker lang fit blijven. We zijn met vakantie. Behoorlijk in voort. En de belt dus dochter. Er zit een stukje in de krant. Dat is wat voor je. Nou, ik zei jou eens maar op. En zo zijn we er weer al. Ik zeg het in de krant staan. En ik vond vroeger gymnastiek al leuk. Ik denk, nou leer ik het maar eens muziekje. Jilke jouwt mij een soort wille les. En verneemt dat dit troch de jaren hinnen alleen nog maar meer wordt. Ik kom de groep steeds beter ken en een beetje wit. Wat er in hun omgaat en wat voor kwaaltjes hadden. Wat we soms ook een beetje omgaan. Van wat kunnen we wel en wat kunnen we net, wat lukt wel. Ja, daar ben je altijd een beetje mee doen. Ja.